En zij hebben het nog altijd over de nasleep van deze winterperiode. Justerjoen, vannacht weer het glad, van de morgen weer het glad. En je hoort de dag petit ik, terug ijzel, terug sneeuw en dan kwam ik nog wat ruinen onder de ta. Ja, en dan is het wachten op het droege waar. Wel, de verwachting. Joen en vannacht zullen het meest iets droeg wezen. Ja, ik nog een paar opklerings. En als het opklert, dan zakt de temperatuur naar 1 graad boven 0. Op eiland zijn 2 of 3 graden. En dat betekent op een nij en waarschuwing van mij van gledens. En uiteindelijk kan er examen mist ontstaan. De wind uit het westen waait vannacht uit west, noordwest, west, zuidwest. En die is matig en vrij krachtig. De vrij krachtige wind letter vannacht. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt het toch echt wel een tooiwaar dag. Temperaturen om het bij de 5, 6 of zo'n graden heen. De hoogste temperaturen op de eilanden. En via de bewolking mooi uit een terugrein of lichte rein. Ja, en dan in de rim van de middag in de joentijd wordt het weer droeg. En kan het een beetje opkleden. Hoewel ik denk dat je opklerings het wel eens net redden kunnen. En de windmoon die komt uit het zuidwesten waai, zal matig en vrij krachtig of krachtig wezen, het sterkst in het kustgebied. En dan zetten we terug naar de orendagen, het fruitsjoch. Toonsje en vreed. 2 dagen mooi betiden rein. Flink wat rein ik, 4 dagen. Temperaturen die gaan omheen richting 8, 9 of 10 graden. En dan hebben we het die 9 of 10 graden vooral op vreed. We hebben het ik hoor een krachtig onthudde wind uit het zuidwesten waai. Sneeuwen lijkt het wel mooi tijd. Temperaturen zomaar bij de 8 graden heen. Droeg waar, de zinnen erbij. Nou, dan zou het wel eens het gevoel van mooi tijd aan kennen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.